De klok is mede mogelijk gemaakt door Doornenbal Telecom. Doornenbal, voor netwerken, cloud, VoIP en observatie. Goedenavond en welkom bij Hoi Centraal. Vandaag hebben we voor u de volgende onderwerpen. De ingebruikname van een Nauberpomp in Hellendoorn. Een eenmalig projectkoor van kinderen, kleinkinderen van het Nijverdals Mannenkoor. De buurtbus uit Haarlem. Een koninklijke onderscheiding voor het echtpaar Bouwhuis Groothuis. En een oorlogsexpositie in Haarlem. Betty Pennings, vanavond gaat zij in gesprek met Henny Bouwhuis en Ron Besten. En het gaat over de oorlogsexpositie in Haarlem, als ik het goed begrepen heb. Ja, in Haarlem. We zijn benieuwd. En vanavond, dames en heren, geen Matthijs aan tafel, maar René Forma voor de eerste keer. Zit hij bij ons aan tafel en gaat hij in gesprek met Frits de Wilde en van Oudersportvereniging Hellendoorn. En zij hebben het over de Europarit. En natuurlijk hebben we voor u ook een paar items uit de culturele agenda voor komende week. Maar we beginnen met de actualiteit van afgelopen week. Ooit was er al een waterpomp in het hart van Hellendoorn. En nu is er een nieuwe waterpomp geplaatst. En tegelijk ook één in Afrika. Hoe hoog is jouw hand? Oh, daar gaat hij al. Pak hem maar. Ja, oké. Okay. Kun je hem vasthouden? Volgens mij zit daar een haakje. Na heel veel gedoe is hij er dan toch eindelijk blij. Ja, we zijn blij dat hij nu een goede plek heeft gevonden in het watertappunt. Ja, het ging niet helemaal zoals we hadden gewild. Het idee was om echt zeg maar de pomp te integreren in de oude pomp. Maar dat lukte uiteindelijk niet. En toen hebben we gezegd, nou laten we het grote idee los. En we zoeken een nieuwe plek. Dat hebben we gedaan in overleg met de gemeente. En we kregen een tip van een vrijwilliger van de VVV, Rineke ter Haar. Of dit geen goede plek zou zijn. Het is een plek waar het loopt langs het Pieterpad. En een drukpunt in het dorp. En waarom zo'n pomp? Nou, dat is een beetje ontstaan. Ideële overwegingen. Die kwam bij op een bepaald moment. Iemand had dat gezien en toen zei je van, goh, is dat een idee voor het dorp? We zijn toeristisch. Je ziet dat ook heel vaak in Frankrijk. Als je daar bent, een beetje warmte, verfrissing. En de doelstelling is ook goed. Want nu er een pomp in Hellendoorn is geplaatst, komt er ook een in Afrika. Voor de mensen zeg maar, die geen drinkwater hebben. Vandaar dat we dachten van, nou, waarom doen wij daar als dorpstraat daar niet aan mee? Maar mag ik zeggen, na al gedoe dat ik hier vanmorgen een blije organisator bij me heb staan, een blije voorzitter. Ja, gelukkig wel. Het was wel een gedoe. Dat hadden wij vooraf niet verwacht. Je denkt een goed doel te steunen door zeg maar, een pomp meer water te geven. En dan krijg je ja, nou, toch wel wat over je heen. Nou ja, dan heb je zoiets van, dan heb je een probleem. En zo'n probleem moet je proberen op te lossen. En zodanig dat het nog beter is dan voor die tijd. En ik denk dat het gelukt is. Het Nijverdals Mannenkoor organiseert elk jaar een korenfestival. En omdat het mannenkoor dit jaar 50 jaar bestaat, hebben ze aan dit korenfestival een speciaal projectkoor toegevoegd. En dat bestaat uit de vrouwen, dochters en kleinkinderen van de leden van het mannenkoor. Zaterdag 18 april is er weer het korenfestival. Ook dit jaar zal het Nijverdals Mannenkoor hierbij aanwezig zijn. Nieuw dit jaar, en echt een klein primeurtje, zal het projectkoor van het Nijverdals Mannenkoor zijn. Een projectkoor van ons Nijverdals Mannenkoor, dat is omdat wij 50 jaar bestaan hebben. En wij zijn een klein beetje allemaal oude mannen. En we willen graag jeugd, jongheid en frisheid weer in het koor. Dus wij proberen op allerlei mogelijke manieren om daar gestalte aan te geven. Hoe ging het een beetje? Ja, ik vond het wel heel goed gaan. En ik vond het heel mooi klinken. Ja? Ja. En kende je de liedjes een beetje? Ja. Had je goed geoefend thuis? Nee, maar ik ken niet. Vorige week had ik Love Shine Line, waren we aan het zingen. En toen wist ik niet waar we waren. En toen zong ik
maar gewoon wat en het was goed. En oefen je nou thuis ook een beetje met opa dan? Ja, we waren op 2 keer bij opa, dus hebben we wel 2 keer geoefend. Mijn opa, mijn opa, mijn opa. In heel Europa is er niemand zoals hij. Mijn opa, mijn opa, mijn opa. En niemand is zo aardig voor mij. Gaat het repeteren een beetje goed? Hebben de kinderen het gauw om de smies? Ze hebben het veel sneller in de smiezen dan de oude heren van het koor. En dat merk je gewoon dat het heel vlot repeteert. En ik denk dat het een heel leuk optreden gaat worden daardoor. Ja. Opa, hoe is het zingen met een kleinkind? Heel mooi. En bevalt dat een beetje, is dat voor herhaling vatbaar, denk je? Of? Nou, ik denk het wel. Ik bedoel, er zit een beetje muziek in. Dus. Ook wie de jeugd heeft, heeft de toekomst eigenlijk een beetje. Ja, dat kun je wel zeggen. En zit er een klein beetje talent al tussen de kleinkinderen en misschien wel bij je eigen kleinkind? Of? Nou, als ik het zo aanhoor, ja, dan denk ik het wel. Kleinkind vond het ook leuk om samen met zijn opa te zingen? Ja, zeker. Zeker. En ben je dan van plan om nog meer te gaan zingen bij een koortje? Of denk je van, dit is leuk 1 keer met opa en langer doe ik het niet? Ik zou het in principe wel vaker willen. Dat lijkt me wel mooi. Heren, in een koor zingen, is dat iets voor jullie, meneer Bouwhuis? Ik heb wel eens pogingen gedaan, maar ik heb het niet zo erg lang volgehouden. Nee? Maar wel een leuk idee dit, ja, hè? Dit, ja, geweldig, ziet er leuk uit. Geweldig, ja. Idee. We gaan kijken. We gaan over naar een heel ander onderwerp, want de buurtbus Nijverdal-Haarlem en Raalte is een groot succes. Er waren veel meer passagiers dan in eerste instantie werd aangenomen. De buurtbus is een goede verbinding in aansluiting op de treinen van Nijverdal en Raalte. Er liepen 2 verslaafden. U zei net dat het een succes was. Ja. Wat zijn de meningen van de passagiers? Nou, de passagiers die moeten er even aan wennen dat ze toch af en toe wel een poosje moeten wachten voordat we weer vertrekken. Zoals in Raalte en hier in Nijverdal moeten we de treinen afwachten. En nou ja, daar heeft ze een tijd nodig, maar dat hoort er gewoon bij. Nee. Ja. Rijden op een schema en dat kunnen we niet veranderen. Welke traject zitten nu de meeste passagiers? Nou, wat ik ervan gelezen heb, dan zitten ze toch wel vanaf Haarlem naar Nijverdal en naar Raalte naar de scholen toe. Daar stappen de meeste in. En de ander half dood. Toen kwam er een agent aan. Wat moet dat hier? Wij wachten op ons busje, dat komt over een kwartier. En vooral mensen die boodschappen willen doen in Haarlem of in Raalte, in Nijverdal. Nou, die kunnen eigenlijk mooi rustig 1,5 uur een portemonnee leegmaken en dan kunnen ze weer mee in de bus. Maar aan de spuit en bij het oversteken keken zij... Hoeveel passagiers vervoert u nu dagelijks zo'n beetje? Nou, gemiddeld per dag... nog iets van 38 worden, maar 's morgens is hij behoorlijk goed bezet. Vaak dat nog wel eens mensen moeten blijven staan in Haarlem. Bent u nog op zoek naar nieuwe collega's? Nou, ik heb toevallig gehoord dat er pas geleden nog eentje in Haarlem bij is gekomen, omdat er iemand was afgevallen. Maar verder hebben we eigenlijk voldoende mensen, ja. Want we hebben wat die... zeg maar in de wacht staan en die opgeroepen kunnen worden. Nee, dat loopt erg goed. Heren, jullie komen allebei uit Haarlem? Dat klopt. Ja. En wel eens in het buurtbusje gezeten? Nee, ik niet. In het buitengebied woon je nog wel, ja, hoor ik. Ja. Nee, ik heb de behoefte nog niet gehad. Ik maak nog gebruik van een ander vervoersmiddel. Maar jullie wisten wel dat die bestond? Ja, absoluut. Goed zo. Niet meer weg te denken. En druk bezocht. We gaan weer naar Haarlem, want het echtpaar Bouwhuis Groothuis uit Haarlem... kreeg woensdagmiddag uit handen van burgemeester Anneke Raven een koninklijke onderscheiding. Henny en Agnes Bouwhuis zijn al heel lang actief in een hele reeks verenigingen en instellingen. De uitreiking vond plaats in de infoschuur De Pas in Haarlem. Goedemiddag allemaal. Ja, wat meer mensen voor de rondleiding. Goed verstopt achter de schermen. Nou, welkom allemaal vrijwilligers van Natuurmonumenten en IVN'ers. En vandaag wil ik graag iemand speciaal in het zonnetje zetten. Iemand die ik de afgelopen week
ook al regelmatig bent tegengekomen, omdat hij zo geweldig actief is bij het IVN en natuurmonumenten, maar ook binnen de Haarlemse samenleving. En dat is de heer Bouwhuis. Gezien de lange periode waarin hij deze activiteiten op het gebied van natuurbehoud en natuureducatie heeft verricht, en uw inzet voor de geschiedenis van Haarlem, mag ik u met veel genoegen berichten dat het Zijne Majesteit de Koning heeft behaagd om u bij koninklijk besluit van 16 maart 2015 te benoemen tot lid in de Orde van Oranje-Nassau. Gefeliciteerd, maar ik zou wel graag willen dat u nog even blijft staan. Want mevrouw Bouwhuis, uw man is zojuist in het zonnetje gezet. Maar het is ook een goed moment om uw activiteiten nader te belichten. Mevrouw Bouwhuis, u zult begrijpen dat het niet voor niets is dat u ook in het zonnetje wordt gezet. En ook voor u geldt dat gezien de lange periode waarin u deze activiteiten op het gebied van natuurbehoud en natuureducatie hebt verricht en uw inzet op het gebied van zorg, ik u met veel genoegen mag berichten dat het Zijne Majesteit de Koning heeft behaagd om u bij koninklijk besluit van 16 maart 2015 te benoemen tot lid in de Orde van Oranje-Nassau. Meneer Bouwhuis, gefeliciteerd met uw koninklijke onderscheiding. Was het een verrassing? Nou, of het een verrassing is, als je hier naartoe wordt gelokt naar informatiecentrum De Pas om nieuwe boswachters te gaan rondleiden en nieuwe medewerkers van De Pas. En je komt hier en je ziet heel veel fietsen en je ziet ineens een heleboel bekende mensen. Dan denk je, hier is iets aan de hand. Maar een complete verrassing. Wat doet het met u? Ja, kijk, ik ben ontzettend blij verrast. Maar ik zeg er ook bij, ja, wij vinden dat we dat willen doen. Het is in de hobby-sfeer organiseren met natuur- en cultuurhistorie bezig zijn. En als je de fitheid hebt, dan moet je alleen maar dankbaar zijn dat je dat werk kunt en mag doen. Mevrouw Bouwhuis, hoe is het voor u? Nou, het was voor mij heel spannend om hem hier naartoe te krijgen zonder dat hij het in de gaten zou hebben wat aan de hand was. Want ik wist dus wel dat hij vanmiddag een onderscheiding zou krijgen. Maar ik was helemaal perplex toen ik zelf een lintje kreeg. En ik ben nog helemaal... Je bent nog helemaal ontdaan. Ik ben nog helemaal perplex. Oh, ja. Wat doet het met u? Ja, ik vind het heel bijzonder. Ik was heel blij voor Henny dat hij een lintje kreeg. En nou, ik was echt helemaal een beetje perplex. En alle vrienden en alle mensen die daar binnen zijn, die ken je. Dus, en de familie is helemaal allemaal aanwezig. Dus dat is echt heel bijzonder. Ja. Nou, ik wens jullie nog heel veel goede jaren en nog veel plezier samen. Wij doen ons best. En dankjewel. Hartelijk dank. We zijn blij dat we wat voor een ander zo kunnen doen op deze manier. Haarlem staat uitgebreid stil bij de viering van het 70-jarige bevrijding. In het dorp is momenteel een oorlogsexpositie te zien. Deze expositie bevat materialen uit de privécollectie van Henry Boerdam en Ron Besten. Heren, welkom. Henny en Ron. Henny, allereerst nog gefeliciteerd met deze koninklijke onderscheiding. Het was een hele verrassing, hè? Het was zeker een verrassing. Ik wist al dat ik hier naartoe zou gaan, maar van afgelopen woensdag wist ik natuurlijk helemaal nog niet. Nee, wij wisten het ook niet. Was, nee. Maar goed, de samenloop van omstandigheden. Ja. Maar wel leuk. Fijn bedankt. Ja. En voor uw vrouw was het nog meer een verrassing. Absoluut. Ja, inderdaad. Maar u heeft die onderscheiding onder meer gekregen door te organiseren van de oorlogsexpositie in Haarlem. Ja, dat is een van de dingen waar ik me mee heb bezig gehouden. Naast de lijst die de burgemeester heeft geformuleerd. Maar dat het nu net samenvalt met de opbouw van een expositie is natuurlijk ook alweer bijzonder. Ja, heel mooi. Ja. Hoe komen jullie aan al het materiaal? Nou, ik denk dat dat Ron het beste kan vertellen, want dat is zijn afdeling. Nou ja, jarenlang verzamelen, beurzen afgaan. Met name Henry meer als ik. Ik heb in die tijd mijn eigen bedrijf opgebouwd. En Henry had de laatste jaren veel meer tijd voor gehad
om de beurzen af te gaan. Militaria beurzen, maar bijvoorbeeld ook rommelmarkt en dergelijke. Om oorlogsspullen te verzamelen. Ja. En wat is er allemaal te zien onder andere? Wat er te zien is, zijn een aantal displays. Bijvoorbeeld een motor die gevonden is in de Duitse Rijkswald. Maar ook spullen gevonden in schuren en rondom halen, inhalen. Ja. Heel veel boekwerken, naslagwerken, ja. Ook nog kleding ja. Natuurlijk. En hoe lang zijn jullie ermee bezig geweest? Het idee is ontstaan vorig jaar juni. Zijn wij, Henry en ik zijn toen naar 70 jaar bevrijding Normandië geweest. Ja. Toen is het idee is ontstaan. Zijn we een keer een expo doen. We hebben zoveel spullen bij elkaar gezocht de laatste jaren al. En ik zei, we moeten toch een keer iets aan de mensen laten zien. Ik zei, volgend jaar is dan Nederland een bijzonder jaar. En ik kan een stukje ruimte in mijn hal kunnen creëren. Zo is het eigenlijk verder ontstaan. We hebben Stichting Markenhalen. Stichting Markenhalen, ja. Benaderd. Stichting 4045 Wim Kins benaderd. Zo is het idee gezamenlijk uitgewerkt om expositie te maken. Denk je ook dat er belangstelling voor is? Denk je dat? Om die spullen te gaan bekijken. Ja, dat blijkt dus wel. We hebben honderden mensen al sinds de opening 3 april mogen ontvangen. Dus, Zo, dat is al heel wat. Ja. En hoe lang loopt die expositie nog in? Bij mijn informatie tot 9 mei, zeg ik het goed? 10 mei. En kunnen de mensen daar zo inlopen? Ze kunnen daar ingaan als ze €2 entree betalen. €2, ja. En dan kunnen ze daar 's middags terecht van 1 tot 5 uur. Van woensdag tot en met zondag. En in de weekenden, zaterdag en zondag, is het geopend tot 6 uur. Hmm. En waar is het precies? Aan de Bloemenweide 25 in Halen. Okay. Dat is een kleine in de hal, hè? Ja. En Ronnie wil nog gezegd hebben dat je ook geopend bent op Bevrijdingsdag 5 mei. 5 mei en op Koningsdag. En op Koningsdag. En op Koningsdag ook gewoon. Maandag 27 april. Ja, normaal maandag en dinsdag dus gesloten, maar in dit geval dus... En wat gaat er gebeuren met het materiaal na de expositie? Ik ga het niet opruimen. Nee. dan gaat het terug naar van de mensen die... Wie het is. Ja, van wie het is. Er zijn volgens mij 12, 13 mensen die ook spullen hebben ingebracht, ingestuurd, die in de vitrine liggen. Ja, in de omgeving halen. En dat wordt natuurlijk teruggegeven. En onze eigen spullen wordt ook terug... wij hebben een aantal vitrines En dan wordt er naar de... Ja. De mensen teruggegeven. Ja. Maak je daar het Oorlogsmuseum hier in Nijverdal dan nog blij mee? Er ligt al wel wat van ons in Memory Museum. Ja. Nog even over die fietsexpositie, of fietsroute. Fietsroute. Nou, het 4-5 mei-comité uit Haarlem heeft een fietsroute gemaakt, een bevrijdingsroute. Want de route Holten, Nieuw-Heten, Haarlem, daar is ontzettend veel gebeurd op de bevrijdingsdag. Er zijn veel boerderijen kapotgeschoten en die zijn wederop gebouwd. En een 37 kilometer route leidt langs die wederopgebouwde boerderijen. Ja. Dat is een heel prachtig boekje. En wanneer is dat? Mensen kunnen dat zelf uitkiezen. Het boekje ligt overal te koop in Haarlem. Maar die route kunnen ze zelf fietsen? Zelf fietsen wordt met borden gemarkeerd. Ja. En de start is tegenover Hotel de Haarlemberg in Haarlem bij het Monument van de Oorlog. Heren, bedankt voor jullie komst naar de studio. En ik wens jullie heel veel succes nog. Wij doen ons best. En hartelijk dank. Ja. Dank u wel. Ja. Goedenavond. Bij sport gaan we vanavond hebben met de oude sportvereniging Hellendoorn over de oldtimer treffen morgen en zondag de Oefen Europa-rit en voor volgende maand de Europa-rit. En we hebben daarvoor Frits de Wilde uitgenodigd. Hij gaat ons daar meer over vertellen. Frits, morgen hebben jullie al een eerste activiteit, oldtimer treffen in het centrum van Nijverdal.
Ja, morgen dan hebben we ik denk 35 auto's. Allerlei soorten. Er kan zelfs een vrachtwagen bij zitten. Een van de mensen die regelmatig komt, die heeft een hele grote Mac. En, dat staat, inderdaad heel groot. Dat staat heel mooi. Ja. En ja, die staan van 2 tot een uur of 5 in het centrum van Nijverdal. Oké. En 35 auto's, passen die allemaal op het Dunamplein? Ik ben bang van niet. Maar we hebben een uitloop richting de HEMA en eventueel het Keizerzerf op. Oké. Zijn daar ook auto's die aan de oefenrit mee gaan doen? Ik denk het wel. Ja. Want er zijn ook cabrio's. De Burtons die doen regelmatig mee. En die zijn zondag ook aan de start. Ja. En waarom organiseren jullie zo'n oefenrit? Want het is voorbereiding op de Europa-rit. Nou, we willen graag dat alle deelnemers en ook de nieuwe deelnemers, dat die goed voorbereid van start gaan. Ze moeten zich melden in ergens in Italië, in Dobbiaco. Ja. Maar we willen wel graag dat ze daar ook kunnen komen en dat ze een goed gevoel hebben om 4 dagen lang door de bergen te rijden. Ja, dus de auto moet goed voorbereid zijn, net als de mensen zelf. Ja. En daar doen jullie van alles aan. Dus ook een soort kleine APK, heb ik begrepen, voordat de rit van start gaat. Ja, de deelnemers die moeten zich de woensdag voor de start moeten ze zich melden in Dobbiaco, 's avonds om 6 uur. En daar is een technische keuring om te kijken of die auto 100% goed is. Ja. En dan gaan ze op weg en gaan ze in 4 dagen deze kant weer oprijden? Ja, de eerste dag rijden ze helemaal door de Dolomieten. Enorm veel bergpassen zitten daarin. Heel mooi rit. De vrijdag dan gaan ze terug richting München. Over een hele smalle pas. Die is een half uur geopend per richting. Dus het kan zijn dat dat de deelnemers dan een half uur moeten wachten. De eerste die eraan komt. Maar goed, daar hebben we ook rekening mee gehouden in het tijdschema. Ja. Jullie zetten die route zelf uit, hè? Dat klopt, ja. Dat is toch wel een vak op zich. Ja, de route uitzetten. We doen het nu al voor de 28e keer wordt hij verreden. Ja. Dus de mensen hebben wel de nodige ervaring. En hoeveel deelnemers hebben jullie ongeveer bij deze Europa-rit? De Europa-rit zijn 65 equipes. Is dat ook sluiting bij 65? Of kunnen er meer komen? Nee, er kunnen er 3 meer komen, want we zitten met een maximum aan hotels. Ja, dat zal natuurlijk een probleem zijn. Maar ik neem ook aan dat jullie leuke hotels hebben uitgezocht voor de deelnemers. Dat klopt, ja. En ze gaan er dus ook op eigen gelegenheid al 2 dagen van tevoren naartoe? Of 1 dag? Nou, dat is net wat ze willen. Als je weinig vrije dagen hebt, dan ga je de woensdag morgen weg. Dan is het te doen. We zorgen dan ook dat de stad ongeveer 1000 kilometer vanaf Hellendoorn ligt. Ja. Maar er zijn ook mensen die gaan in het weekend al weg. Dus ze kunnen een leuke vakantie aan verbinden eigenlijk, vooraf. Ja. Achteraf niet, want dan kom je bij de corona aan. Daar is het ook gezellig, maar nee, de meesten gaan dan wel snel richting huis. Ja, ja. En dan een tijdje later is pas de prijsuitreiking? Ja. We hebben ongeveer een week of 2 nodig om de uitslag te bepalen. 2 weken? 2 weken, ja. Zo. Ja, dat is heel wat rekenwerk wat er voor nodig is. Ja, dat denk ik. Maar dat wordt niet per dag gedaan. Ik kan me ook voorstellen dat je de stand per dag... De mensen die komen 's avonds rond een uur of 6, komt de eerste aan. Oh, ja. Ze rijden om de minuut. Dus om 7 uur komt ongeveer de laatste. Ja. Nou, en dan willen we zelf ook nog graag wat eerder. Ja. En gezellig de avond doorbrengen. Ja. Ja. Maar jullie hebben ook 2 klassen. Hè? Je hebt een tourklasse en een sportklasse. Ja. En wat is het verschil daartussen? Nou, de sportklasse biedt wat meer uitdaging. Er zit wat meer kaartleeswerk in. En de situaties die zijn wat moeilijker soms. Ja. Dat betekent dus dat die tourklasse vrij simpel aanwijzingen krijgt. Ze krijgen heel veel bolpeil situaties. Die geven aan welke richting je moet nemen om een bepaalde wegsituatie, om een kruising of op een einde weg. Nou, en dan vaak staan afstanden er nog bij. Maak je het al een stuk eenvoudiger voor deze mensen? En wat we ook wel doen, dat is plaatsnaambordjes vermelden. Zodat de deelnemers ongeveer een indruk hebben van, we moeten naar die plaats toe als ze de weg eens een keer kwijt zijn. Komt niet vaak voor, maar... Ze mogen geen gebruik maken van hun tomtommetje in de auto? Ja, dat mag wel. Oh, dat mag wel? Ja. Oké. Okay. Maar daar vinden ze de route niet mee. Nee, want het is natuurlijk per dag een eigen route moeten ze rijden. Ja, en we gaan ook om terug te keren naar de plek waar je... Ja, en we gaan vaak over hele kleine weggetjes. Ja. Die kent TomTom niet. Nee, die kent ze niet. Nee. Goed, Frits, ik wil je enorm bedanken hiervoor, voor het interview. We gaan met Hoi Sport dit ook nog weer terugbrengen in de uitzending op 26 juni. En dan kunt u een korte reportage zien van de Europa-rit.
En ik heb tot slot voor u nog een paar items uit de culturele agenda voor komende week. Het voorjaar is begonnen en de klassieke automobielen, we hebben het er net al even over gehad, kunnen van stal tijdens de Young and Oldtimer Meeting. Trotse eigenaren showen zaterdagmiddag 18 april tussen 2 en 5 hun bijzondere auto's aan het winkelend publiek in Nijverdal op het Henri Dunantplein. Na druk bezochte diensten in Holten, De Krim, Wierden, Nieuw-Leuzen en Rijssen zal de themadienst Keep the Faith op zondag 19 april nu plaatsvinden in het centrum in Nijverdal. Aanvang 7 uur. En het gospelkoor Shine onder leiding van dirigent André Bijleveld met de band zal samen met dominee Van der Spek deze themadienst uitvoeren. Centrale vraag is, wat is je diepste verlangen? Deze dienst wordt georganiseerd door de protestante gemeente van Hellendoorn en Nijverdal en de vrij-evangelische gemeente Nijverdal. Op maandag 20 april organiseren de gemeenten Wierden en Hellendoorn een inloopbijeenkomst over de fietssnelweg, de F35, tussen Wierden en Nijverdal. U bent van harte uitgenodigd tussen 6:30 in de burgerzaal van het gemeentehuis van Wierden. Dit was Hooi Centraal van deze week. Na deze uitzending is er een special van de 9e editie van Brommers Kieken bij Lucky. En maandag 20 april om 7 uur en om 9 uur zendt Hooi een kerkdienst uit die zondagmorgen wordt opgenomen in de gereformeerde kerk in Daarle. Wilt u het nieuws van de gemeente Hellendoorn volgen en onze programma's terugzien of de uitzending van Hooi Centraal in de studio bijwonen? Kijk dan op onze site hoimedia.com en kijk ook op onze Facebookpagina facebook.com/hoicentraal. Gasten in de studio, hartelijk bedankt. U thuis bedankt voor het kijken. En tot zover, tot volgende week. My name is Chris Andrews. I come from London in England, and now I've lived for the last few years in Germany, in Münsterland. I was first of all a solo singer. I played a piano and sang in a pub in England. And then later on I went on to play skiffle music, and then television in the late 50s. And then afterwards, Star Club in Germany, where the Beatles time. And first success was as a songwriter for Mr. Adam Faith. And then I wrote a lot of songs for Sandy Shaw, Mamas and Papas and people like that. And then first hit for myself was in 1965, which I wrote for another singer who turned it down. So I sang it myself. En inmiddels werken jullie eigenlijk ook al verschillende jaren samen met Wim en Bertus van Erven. Hoe is dat contact ontstaan? Nou, jaren geleden waren Wim en Bert flinke fans van de Fortunes. En toen kwamen ze op diverse shows tegen. Ja, en toen was het op een gegeven moment... ik was hier al een aantal keren in Lucky geweest. Maar je kent niet alle lokale suffertjes, zeggen wij altijd, in Zoetermeer. Maar de lokale kranten kennen we dus niet en de lokale publiek kennen we niet. En Wim en Becht, die kennen de publiek dus wel. En toen zeiden we, nou, dat en dat. En we hebben uiteindelijk Wim en Becht gevraagd om de promotie te doen in deze regio. En ik zeg, als jullie dat dan doen, doe ik de techniek erachteraan wel. En zo hebben we met z'n vieren, vergeet niet, met Martijn en René, de eigenaar, een overleg van welke band zullen we hier een keer heen halen. En we hebben nieuwe plannen. Elke keer is weer een gouden succes. Hè? Dankjewel. Ja. Het is altijd een hele tour om de mensen te overtuigen van wat past bij elkaar. En
We zijn al heel tijd bezig om Middle of the Road bij elkaar te krijgen. We hebben vanmiddag nog even met een paar van jullie Sally gefeliciteerd voor haar verjaardag. Want morgen wordt ze alweer 70 jaar. Kijk, en dan komt ze niet meer in Hopmens tevoorschijn. Maar ze is druk aan het knokken om haar stem weer terug te krijgen. Om tot nog even de laatste jaren haar nootjes te kraken op papier.